Welkom bij de volgende vlog. Vlog 22. We zijn onderweg. En waar zijn we naartoe onderweg? We zijn onderweg naar het Refnus Hotel. Dat is 10 minuten bij ons vandaan. Dus richting Evian weer. En wij hebben daar een baan als waitress, serviteur, serveerster. Ja, dat in het Nederlands. Ja, dat heet Nederlands. ja. Maar ook? Men ook receptionist. Tenminste, jullie krijgen Het is al aan het schakelen. Ja. Ik ben in mijn hoofd al aan het schakelen naar het Nors. We worden opgeleid. We krijgen een opleiding. We krijgen een opleiding als receptionist. als receptionist. Dus dat is hartstikke leuk. En eerst was het nog even spannend, want toen was er een fout gemaakt in het opschrift stellen met het oog op ons uurloon. En toen hebben we gezegd, ja, daar zitten we onder het... Kregen we een aanbieding van 145 kronen, dat is 14,50 euro per uur. Terwijl het minimumloon hier 200 kronen is. Ja. Nou. Dus, maar goed, daar werd excuus voor gemaakt en het is allemaal goed gekomen. Dus we gaan een zaterdagavondje serveren en de receptie bedienen. En deze vlog gaan we jullie meenemen op een mooie wandeling. We hebben een hut ontdekt. Hoe noem je dat ook weer? Abandoned cabin. Abandoned cabin. Klinkt wel heel spannend. En we hebben natuurlijk allerlei dingetjes in en rondom het huis ook gedaan. En in het huis. Misschien kan je eventjes wisselen. Ja. Daar ligt het Refnus Hotel. We rijden nu richting het Refnus Hotel. Dus ik zal eventjes de camera om gaan draaien. Nou, we zien het natuurlijk nog niet. Ja, dat rode daar. Er ziet hotel staan. Het is natuurlijk altijd mooi om de weg te filmen, want... Overigens hebben we ook heel veel content gemaakt in de periode dat jullie ons niet konden zien omdat we geen wifi hadden. En onder andere een mooie stenen trap buiten, waar dus helemaal vervallen. Die hebben we schoongemaakt. Daar gaan we beelden van laten zien. En nog het een en ander aan andere dingen. Dus komt helemaal goed. En daar aan de Outra ligt het Refnus Hotel. Nou, hoe lang zitten we nou in de auto? Ik denk een minuut of 7. Ze zijn hier heel erg aan de weg aan het werk, zoals jullie voelen. Voelen? Ja. En er is vanavond een groep die uit, volgens mij, Christiansand, die met elkaar verbonden zijn door het koor. Waarom stop je hier niet? Omdat we nog eventjes boodschap gingen doen voor die tijd. Maar dit is het Refnus Hotel. Dus welkom bij deze vlog en heel veel kijkplezier. Hadden. Kan je het niet laten? In Reuselen, mooi gestemd. Prachtig piano. Back to business. Ja. Het grote opruimen en het grote categoriseren is begonnen. Al een tijdje geleden natuurlijk. Maar aangezien we in de keuken alle spullen nu weg hebben, kunnen alle spullen uit de keuken ook weer terug, of niet, Anne-Marie? Ja. En dus we hadden nu bedacht dat we hadden nu bedacht dat we de spullen maar weer gingen uitzoeken. Wat er waarheen moet, met allemaal verschillende plekken. Ja. Ik wil even... We zien er lekker uit. Ja, we gaan ons zeg maar niet heel veel meer aantrekken van hoe we eruit zien. En ik vermoed dat dat de komende maanden alleen maar erger wordt met de verbouwing en het ruimen. En, dus het gaat hartstikke goed met ons, maar we letten gewoon wat minder op ons uiterlijk. Zat gezegd, het zal onze zorg zijn hoe we eruit zien. We vinden het veel te leuk om hier lekker bezig te zijn. Hè? Ja. En, dat uiterlijk en hoe we eruit zien en of we schoon zijn, dat komt later dan weer. Schoon zijn we wel hoor. Ja. Is dat zo?
De azijn is inderdaad, en dat is allemaal hele zware azijn. Huh? Dat is allemaal verdunningsazijn. Oké. We zijn met een volgende klus begonnen. Gisteren natuurlijk lekker met het grasveld voor het huis. Dat is enorm opgeknapt. We zouden bijna kunnen gaan hooien. Maar er is hier aan de zijkant van het huis is een fikse trap. Die loopt op dit moment nog nergens naartoe. Maar die willen we eigenlijk gaan verbinden aan het terras. Maar zoals jullie zien zit die stikvol met mos. En dat staat nou niet echt lekker. Dus dat gaan we eraf halen en Babette is al begonnen. Is het lastig, Babette? Ja, het valt wel mee. Het is vrij droog, dus de mos laat zich makkelijk eraf roetsen, zeg maar. Ja. Dus kijk maar. Het valt hard mee. Nou, deze keer iets wat makkelijk gaat. Nou, dat klinkt zuur. Nee, helemaal niet, maar het is niet allemaal hard labor, zeg maar. Nee. Oh. Maar ik heb nog last van mijn rug van gisteren, dus... Dat hoort erbij als je 50 bent. Zo is dat. We zullen zo meteen even het eindresultaat laten zien. Nou, en dan, ik weet niet hoe lang we bezig zijn. Ik denk 3 kwartier nu ongeveer. En het knapt al aardig op. Dit wordt ons Franse hoekje in de Engelse tuin, denk ik. In Noorwegen. Dus dat, nou, Ja, op zoek naar potterie en... potterie en een stoeltje, daar zo'n heel oud stoeltje. En dan inderdaad zo langs de wand allemaal potten met weelderige bloemen. Ik zie het Misschien een rozentrellie? Ik zie het voor me helemaal. Ja. Ja, bijvoorbeeld. Ook mooi. En dat grijs, wat nu grijs is, wordt natuurlijk wit. Ja, dat wordt wit. En die raampjes worden weer netjes gemaakt. Dat wordt, komt of traliewerk voor of gelaagd glas erin. En uiteraard netjes wit geschilderd, want dit is een van de weinige plekken waar nog hout zit. Want de andere is natuurlijk, zoals jullie weten, allemaal keurig kunststof kozijnen. Hartstikke fijn. Dat is voor ons heel fijn. Ja. Dus, nou. En nou gaan we proberen om die pot eventjes te verslepen. We gaan die pot verslepen. Weet je wat? Oké, we gaan deze enorme ton met mos. Gelukkig is het zomer en geen winter, want anders dan was het nog zwaarder. We gaan deze alvast bij ons walletje storten. Nou, let's go, Joe. Kijk, ik zei al, er heeft hier een til plaatsgevonden. Ja, dat is hier volgens mij... Dit is een extra geweest. Zo. Hier komen we aan bij ons walletje. Dat is al aardig ingeklonken waar we het hebben. Gewoon aan het begin maar. Maar Dan wordt het wat steviger. dan wordt het wat... Ja, maar we moeten dat hek nog weghalen. Oh nee, Oh, daar niet. ligt het juist tegenaan. Oké. En dit is het eindresultaat van, nou ik denk dat we 2 uur bezig zijn geweest. Wij hebben in Lillesand ergens een staalborstel. Daar willen we de laatste kleine plekjes mee verwijderen. En dat niet alleen, maar deze trap heeft zoveel karakter. Zoals jullie zien, hebben ze hier gewone, wat modernere steentegels overheen gedaan. Die gaan we eraf slaan nog. Ja, en dan wordt dit een Potterie. heel idyllisch hoekje. Met waarschijnlijk iets van rozen en potterie. En, Goed voor trouwfoto's. ja, kijk. Dat gaan we dus ook doen. Ja. Bruiloften hosten. Ja, fantastisch. Feestjes. We houden van een feestje. Dus, maar we gaan nu verder met andere werkzaamheden. Goed. Is het heel ernstig, denk je? Oh. Valt wel mee, hè? Moet gewoon even handschoenen aan doen.
Zo. We hebben een deal met de gemeente dat zij de bomen kappen. Dus we gaan eerst nu alle bomen merken die weg mogen. En deze mag ook weg. Deze hier. Beetje kliederbende. Die drie, hè? Ja, die drie, ja. Ja, dat kan ook. Niet echt heel veel. Nee. Ja. Dinsdag 23 september 2025. Ik doe zojuist de gordijnen open en wat zie ik? We hebben de eerste nachtvorst gehad. Het is pittig koud buiten. En het is duidelijk te zien ook aan het wit op de veranda bij het theehuisje. Dat het geen dauw is, maar vries. En al het groen wat we nu nog zien aan de berken, dat denk ik dat dat heel snel verdwenen is. Het is nu 8:45. De zon is net boven de rand uit. En we hebben net tegen elkaar gezegd, het gaat waarschijnlijk in de winter hier, omdat we bergen hebben, in de bergen zitten, iets later licht zijn als in Lillesand. Maar ja, dat wilde ik toch even met jullie delen. Waarvan akte?
Even zo. Ja, dit is dus een verlaten abandoned cabin. Zoals je die filmpjes op YouTube vaak ziet. En nou, hij is echt wel, zoals jullie gezien hebben, heel erg kapot. Maar op een prachtige plek. De vloer is met name gaar. En ongelijk en scheef. Maar het heeft er alle schijn van dat het toch nog regelmatig wordt gebruikt. Want de doeken die hier hangen, die zijn, ja, het ziet er niet uit alsof dat nou zo heel lang daar al hangt. Die handdoek die is toch behoorlijk wit, zou je kunnen zeggen. En misschien wordt het gebruikt door vissers. We hebben er geen idee van. Maar op zich zouden wij dit plekje best willen hebben erbij. Dus het is op dit moment 21 september. De elkhunt begint hier op 25 september. En we mochten nog net, zeg maar, hier het tolpad, oftewel een bompengerpad op. Kost 50 kronen, 5 euro. En dan kom je in een prachtig gebied met verschillende meren. En, nou, hier staat dat hutje dus. De deur stond open. Dus wij dachten, ja, we hebben nog een paar keer geroepen. Nou ja, dan ga je naar binnen en dan zie je dat hier de muizen dit jaar en deze afgelopen winter in ieder geval goed hebben huisgehouden. Maar ja, je weet het niet van wie het is, dus dat gaan wij maar eens eventjes uitzoeken. Wie weet kunnen wij dit verhaal later vervolgen. Nou ja, en wat straalt van afwezigheid in zo'n hut is natuurlijk een wc. Nou, die staat hier buiten. Kijk, een hokje. En we gaan eens even kijken hoe dat eruit ziet. Een poepdoos. Je zal maar moeten. Dan ben je blij dat er wat is. Maar misschien dat ik dan toch wel koos voor het bos. Er staat een huisje naast. We weten ook niet, daar zijn ze aan het bouwen. Maar we weten niet waarvoor. Ze waren aan het bouwen, kunnen we beter zeggen.
Want er is hier geen spoor van activiteit meer. Nou, buiten zien jullie dat de bomen op het dak groeien. Die pijp voor de kachel, die ziet er eigenlijk nog wel heel goed uit. Net zoals we binnen de open haard zagen. Dat ziet er ook nog wel aardig uit. Ja, je zult moeten gaan stoken om te kijken of het inderdaad nog veilig is. Maar het, ja... Als je hier verzandt, dan, belandt, dan kan het zomaar zijn dat je, en het is nat en koud, zit je toch droog. Dus, nou ja, dat dus. Zo, project Linnenkamer. Hè? Project Linnenkamer, toch? Ja. We hebben alle witte kasten die we in het huis vonden, hebben we verzameld, hier. En die gaan we gebruiken als linnenkamer kasten. Ambrie die gaat eerst de buitenkant poetsen. Ik ga zo eerst het raam doen en dan gaan we alles op zijn plek zetten, vastzetten. En inladen. En inladen maar, want ja, genoeg spullen niet. Orde. Orde, orde. Maar omdat we jullie op tour mee willen nemen hoe dit eigenlijk allemaal in zijn werk gaat. Zoals jullie weten hebben we nog steeds niet officieel een handtekening gezet. Dat duurt allemaal veel langer. En dan is het how to keep your spirits high. Hè? Ja, maar er is ook genoeg te doen. Alleen kunnen we nog niet gaan breken. Nee, we kunnen niet breken. Dus dan kan je gaan zitten en denken, nou, dan kan ik niks. Maar we kunnen een heleboel wel. En dit is een van de dingen die we wel kunnen. En dan, na 3 uurtjes, hebben we alle kasten gesteld. Keurig en netjes op een rijtje. Daar hebben we extra gebruik gemaakt weer van de dressoirtjes die we nog hadden. Gewoon de poten eronder uit op elkaar. En dan kun je heel veel in kwijt. En deze kasten. Dus onze linnenkamer is bijna klaar. Na 1 dag. Soms heb je het gevoel dat je weer helemaal overnieuw begint. Of niet, Anne-Marie? Dan heb je alles uitgesorteerd en dan moet het daar weer uit. Dit is het kantoor. Enfin, dat moet het kantoor worden. En daar was natuurlijk heel veel ingezet in de verhuizing. En daar gaat nu alles uit. Oh, die moet hier blijven. Mijn leuke kannetje. Ja. Maar goed, de bedoeling is dus dat het kantoor leeg gaat. En dan... Kunnen we de administratie houden? Daar kunnen we administratie gaan maken. Receptie. Ja, administratie en receptie. Ja, inderdaad. Inderdaad. Het is hartstikke mooi weer. Eigenlijk hadden wij het plan dus om vandaag naar buiten te gaan. Maar omdat we naar buiten gaan, dachten we, laten we gelijk de spullen die hier staan en die naar buiten moeten, zoals dit, maar meenemen. Dat hoeft niet naar buiten. Dat is verf. Maar het is vandaag hartstikke mooi weer. Dus wij gaan vandaag maaien. Wederom. Maar we hebben al heel veel gedaan. Dus, maar er moet, voordat het winter wordt, moet er de laatste keer gemaaid worden. En dat betekent dat er gemaaid wordt daar waar nog niet eerder gemaaid is. Maar ook daar aan de voorkant, waar het alweer hoog staat, daar moet ook gemaaid worden. Dus dat gaan we
zo meteen doen. En alle potten, daar hebben wij nu een heel eigen schuurtje voor. Het oppotschuurtje. Nou, er moet eerst nog al het hooi uit, hè? Daar moet het hooi nog uit. Maar kijk, we hebben daar al een leuke verzameling staan. En de bedoeling is dat hier zeg maar een van de oude bureaus neergezet wordt. En dan kunnen we hier ook gewoon lekker oppotten. Dan moet je even mijn schuurtje. Maar dat gaat dus nog weg. Babette, Ja. moet je even mijn schuurtje laten zien. Oh, Annemarie wil ook graag haar schuurtje even laten zien. Dat is zo georganiseerd. Ja, uiteraard is dat georganiseerd. Kijk, dit is ons materialenschuurtje. Daar was ineens zomaar iets opengevallen. Ja, dan moet eventjes een stuk isolatie tussen. En dan moet het zo even vast. Deze isolatie moet daar weer tussen. Dat was er ook plotseling. Want het was allemaal niet. Het was allemaal keurig dicht. En ineens is het eruit. Dus het zullen wel beestjes zijn. Denk je niet, Annemarie? Allemaal beestjes. Allemaal beestjes. Sorry. Ja, dat was een blooper. We kunnen ook wel eens een hele aflevering met bloopers doen. Nou, de één. Wij gaan lekker verder, we gaan bezig met bosmaaien. En dan zullen we jullie aan het eind nog eventjes het resultaat laten zien. Nee, dat komt volgende week. Nee. Oh. Dit is echt gewoon goodbye. Ja, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Hadden.